De Huilbeek in het Bezelsbroek is dus gedempt om het water langer in het gebied vast te houden. Daar moest dus grond in. En dat terwijl er van de voormalige akkerlanden juist grond af moest worden geschraapt. Noodzakelijk voor het herstel van deze natte natuurparel. Wanneer is het project hier eigenlijk begonnen? Het programma is gestart in 2018. We zijn gestart met aankopen van gronden. Er lagen een aantal perceeltjes hier die nog in landbouwkundig gebruik waren. Graslanden, een paar akkertjes en die hebben we kunnen aankopen. En vervolgens zijn we overgegaan tot inrichting. Dus we zijn eerst begonnen met het hydrologisch herstel. Dus met het dempen van de Huilbeek. Dan gaat die waterstand dus omhoog. En op het moment dat die waterstand omhoog gaat, dan wil je eigenlijk niet dat die voedselrijkere percelen, waar die landbouw op bedreven is, dat voedselrijk materiaal door het hele gebied uitstroomt. Waarom wil je dat niet? Ja, je wil juist die schalere omstandigheden. Dus de voedselarme omstandigheden, dat is juist beter voor die plantengroei en voor die soortenrijkdom. Op het moment dat je met voedselrijke omstandigheden te maken hebt, dan profiteren daar maar een paar enkele soorten van. Ja. En juist de schalere bodemomstandigheden zorgen ervoor dat er juist planten die schalomstandigheden nodig hebben, tevoorschijn komen. En dan krijg je meer die soortenrijkdom waar we naar op zoek zijn. Hoeveel grond is hier dan afgegraven? Op deze plek gaat het tussen de 10 en 20 centimeter. Op andere plekken gaat dat iets verder, tot 30 centimeter. Daar hebben we gewoon vooronderzoek laten uitvoeren, bodemmonsters laten nemen tot hoe ver dat. Dan doen ze fosfaatmetingen en aan de hand daarvan kun je dan zien hoe dik dat voedselrijke pakket is en tot hoe ver je moet graven om tot die optimale bodemomstandigheden voor plantengroei te komen. Nou ja, het water is niet zo mooi, hè? Ik zie hier gewoon olie liggen op het water, toch? Ja, dat zou je denken inderdaad, dat het olievlekken zijn, maar dit is kwel. En dat is een andere fijne bijkomstigheid van het dempen van die Huilbeek. Ja. Waar eerder in de vroegere situatie al dat kwelwater eigenlijk door die Huilbeek werd afgevangen en snel naar de Maas werd afgevoerd, zie je nu dat in dit soort percelen, omdat we die Huilbeek gedempt hebben, dat die kwel weer aan het maaiveld komt. Ja, en is dat dan goed als ik dat daar zie? Dit is geen olie. Kijk, als ik daar met mijn vinger op duw, dan breekt dat. Dus dat is geen olie, maar dit is ijzeroxidatie. En dat kwelwater dat heeft eigenlijk vanaf de hoger gelegen terreindelen in Duitsland heeft dat een kilometers lang traject ondergronds doorgemaakt. En dan komt in deze lage gebieden komt dat dan weer aan de oppervlakte. Maar juist die combinatie van die bijzondere mineralen in het kwelwater en die voedselarme bodemomstandigheden maakt dat hier in de toekomst een enorme soortenrijke plantengroei kan ontstaan. Eens kijken. Zo, wat doe je nou en waarom? Ja, kijk, dit stuwtje is geplaatst om zeg maar, toch het waterpeil nog iets te kunnen reguleren. Ja. Die Huilbeek die is verondiept, hè. Die is niet helemaal gedempt, hij blijft nog wel eens laag in het landschap. En met dit stuwtje kunnen wij het waterpeil precies regelen.